wat en maar of dus. Goeiedag allemaal, welkom bij deze les over conjunctiewoorden voor hoofdzinnen. So today's class is about conjunction words for main sentences. And as almost always, I will be talking in Dutch in this video. So if you're new to my channel, please activate the captions if you want a little bit of help. And of course, subscribe to my channel if you want to learn a lot more Dutch. Maar nu weer in het Nederlands. Conjunctiewoorden voor hoofdzinnen. Wij noemen dit ook nevenschikkende voegwoorden. Oké, genoeg grammaticale termen nu. Want wat belangrijker is 1. Wat is een hoofdzin? En 2. Wat zijn dan deze voegwoorden of deze conjunctiewoorden voor hoofdzinnen? Dit zijn 5 conjunctiewoorden die we vandaag gaan bespreken. En als je precies wilt weten wat nou een hoofdzin is, dan moet je hier klikken en die video kun je dan na deze video kijken. Om een voorbeeld te geven van de 5 conjunctiewoorden die wij gebruiken, namelijk en, of, maar, want en dus, ga ik een vriendin van mij bellen. En wij zullen een kort gesprek hebben en deze conjunctiewoorden gebruiken. Oké, wacht. Ik ga haar nu dus bellen. Hallo, met Sophia. Hoi, hoe gaat het? Even over onze afspraak straks. Wil jij naar het strand gaan of wil je liever thuis blijven? Ik wil wel naar het strand gaan, want het is mooi weer. Maar ik ben heel moe en ik heb echt hoofdpijn. Dus ik blijf liever thuis. Oh, wat vervelend. Ja, dan kom ik naar jou toe en ik zal voor je koken. Wil je soep of wil je liever pizza? Ik wil wel pizza, maar ja, dat is niet zo gezond natuurlijk. Ja, want er zit niet veel groente op en het is vaak een beetje vet. Dus dan toch liever soep. Helemaal goed. Oké, ik ga boodschappen doen en veel gezonde groenten kopen. Wil je nog iets anders of heb je al genoeg in huis? Ja, ik denk dat ik nog wel genoeg in huis heb, want ik heb gisteren boodschappen gedaan. Maar ik heb alleen mijn favoriete ijs niet gekocht. Het is meestal erg duur, dus ik koop het meestal in de aanbieding. Oké, dan neem ik dat ook voor je mee. Ik ga nu mijn video afmaken, oké? Tot zo, doei! Dit was het gesprek tussen Sophia en mij. Sophia en ik hebben de zinnen gemaakt met de 5 conjunctiewoorden voor hoofdzinnen. Ik zal deze voorbeelden nog kort bespreken. We beginnen met of. Of gebruik je voor keuzes. So you use this to give someone a choice or talk about a choice that has to be made. En in het Engels gebruik je or. Dus de 2 voorbeelden in ons telefoongesprek waren: zullen we vandaag naar het strand gaan of wil je liever thuis blijven? En wil je nog iets anders van de supermarkt of heb je al genoeg in huis? Daarna want. Want gebruik je om een reden of om een oorzaak van iets aan te geven. So you use this either to give a reason that you have for doing something or not doing something, or to say something about a cause why something else happened. The reason is more subjective and the cause is more objective. In het telefoongesprek gebruikten we 3 zinnen met want, maar ik geef alleen 1 voorbeeld uit het gesprek, want in het gesprek werd want alleen gebruikt
om iets te zeggen over een reden. En dan geef ik een ander voorbeeld om nog te laten zien dat je ook iets kunt zeggen over een oorzaak. Ik wil wel naar het strand gaan, want het is lekker weer. The reason, it's nice weather and that's why I would like to go to the beach. Dus een reden. En dan de tweede, een ander voorbeeld wat niet in het telefoongesprek was, dat is: het is buiten nat, want het heeft geregend. So there was a cause, it rained and now it's wet. Dus in het Engels gebruik je because of since voor want. Maar gebruik je dan om een tegenstelling aan te geven. You use this to say something about an opposition between two things. En in het Engels gebruik je but. 2 voorbeelden uit het telefoongesprek. Ik wil wel naar het strand gaan, maar ik ben moe. I want to go there, but I'm tired. Ik wil wel pizza, maar het is niet gezond. I want to have pizza, but it's not so healthy. Dus, it's not healthy, I'm not gonna eat the pizza, I'm tired, so I'm not going to the beach. So there's an opposition. Dan en gebruik je voor 2 dingen en je maakt 1 zin daarvan. Dus Claire zei bijvoorbeeld: ik ben heel moe en ik heb hoofdpijn. Dit zijn 2 dingen en ze zet het samen in 1 zin. Of over de pizza: er zit vaak niet veel groenten op en het is vet. In het Engels gebruik je and. En de laatste, dat is dus. En veel studenten zeggen vaak so in plaats van dus. En waarom? Omdat dus in het Engels so is. En in het Nederlands hebben wij ook het woordje zo, maar het betekent eigenlijk iets anders. So we also have the word so or zo in Dutch, but it means something else. But maybe the students hear this and they think, oh, so is to say something about a consequence or to give an explanation. Yeah, because you do that with so in English. But in Dutch we use dus. Dus. Dus, 2 voorbeelden. Ik ben heel moe en heb hoofdpijn. Dus ik blijf thuis. De consequentie van moe zijn en hoofdpijn hebben is thuis blijven. So the consequence of being tired and having a headache is staying at home. En je kunt dus ook gebruiken om een uitleg te geven. So you can use this also to give an explanation for something. En een voorbeeld in ons telefoongesprek was: het ijs dat Sophia graag wil is erg duur. Dus ze koopt het alleen als het in de aanbieding is. The ice cream Sophia really likes is very expensive most of the time. Therefore, or so, she only buys it when it's on sale. So this is more like an explanation, een uitleg. Dit was de les voor vandaag over de conjunctiewoorden voor hoofdzinnen. Nogmaals, deze 5 conjunctiewoorden plakken 2 hoofdzinnen aan elkaar. So these 5 conjunction words, they conjunct 2 main sentences. En bijna alle andere conjunctiewoorden worden gebruikt om een bijzin aan een hoofdzin te plakken. So almost all other conjunction words are used to conjunct a subordinate clause to a main clause. Well, I made videos also about this already. And remember, so whenever you use a conjunction word and you don't know or you're not sure if it's a conjunction word for a subclause or a main sentence, just think about which 5 do we use for main sentences? Want, en, of, dus, maar. Okay, is it something else? You have to use a subordinate clause. How do you make a subordinate clause? If you don't know that yet, then watch this video. A lot of recommendations for other videos, and that's because everything, all the grammar is interconnected, intertwined, is just one big thing, and I'm gonna poke in my videos all sides of it, of this Dutch grammar. Dat was het dus voor vandaag. Bedankt voor het kijken. Een heel fijne dag
En tot snel. Doei!